Beste mensen, wat is 2020 een bijzonder jaar geweest? Dat geldt voor ons allemaal. Ondernemers, horeca, kinderen, senioren, verenigingen, cultuursector, onderwijs, mensen in de zorg. Iedereen die plannen had gemaakt, heeft deze moeten aanpassen of uitstellen. We hadden het ons allemaal zo anders voorgesteld toen we een jaar geleden proosten op 2020. De feestdagen staan voor de deur. Voor veel mensen een gezellige tijd samen met familie en vrienden. Lekker eten, leuke dingen doen en misschien wel cadeautjes. Ook de feestdagen zien er dit jaar anders uit dan we gewend zijn. We vieren kerst en oud en nieuw in kleine groepjes. En we blijven zoveel mogelijk thuis. Tijdens de coronacrisis heeft u allemaal laten zien hoe veerkrachtig, flexibel en doortastend onze samenleving is. Hoe we denken in oplossingen en kansen en hoe we samen onze schouders eronder hebben gezet. En via allerlei creatieve manieren toch verbonden bleven met elkaar. Daar ben ik als burgemeester heel erg trots op. Ik hoop dat u dit gevoel van saamhorigheid ook mag ervaren tijdens deze feestdagen. Ook al is dit op een andere manier. Bijvoorbeeld via een kerstkaartje, videobellen of digitaal samen zijn. Via deze weg wens ik u allen hele fijne en rustige feestdagen. Ik wens u het allerbeste voor 2021. Wat het nieuwe jaar ons zal brengen, weten we nu nog niet. Hopelijk kunnen we in de loop van volgend jaar elkaar weer de hand schudden, bij elkaar op bezoek gaan, elkaar omarmen, feestjes vieren, op vakantie gaan en ga zo maar door. Blijf goed op uzelf en op elkaar passen. En maak er, ondanks de maatregelen, mooie feestdagen van.